de 4 jaargetijden van Vivaldi. Een stuk waarin hij zich liet inspireren door de natuur om hem heen in de verschillende jaargetijden. Maar in de tussentijd zijn die seizoenen niet meer zoals ze toen waren. Er is enorm veel veranderd. Na de zomer trappen we met Viel Zuid ons nieuwe seizoen af op Cultura Nova. En het zou Cultura Nova niet zijn als wij niet iets bijzonders zouden doen. In dit geval is dat The Uncertain Four Seasons, of de onzekere 4 jaargetijden. In The Uncertain Four Seasons is met behulp van computerintelligentie en een algoritme een nieuwe versie van Vivaldi's werk geschreven. Hierin worden de seizoenen anno 2050 omschreven in plaats van die van al die jaren geleden. En deze veranderingen die verschillen natuurlijk van plek tot plek. Dus deze compositie is in dit geval specifiek op Heerlen afgestemd en hoe de natuur en de seizoenen in Heerlen er in 2050 uit zullen gaan zien. The Uncertain Four Seasons vindt plaats in het weekend van 26 en 27 augustus in het Royaal Theater in Heerlen en zal hier voor u gespeeld worden door Viel Zuid met als solist Niek Baar.